Het wienen drokke dagen van Kielstra aan de weekend. De ambulances rieden aan en aan om in keerwerking met orenvervierders patiënten uit Brabant deze kant op te brengen. Net altijd een makkelijke operatie. Het is best wel heel spannend en indrukwekkend al jaar. Er komt vol op u aan. Iedereen wil heel graag werken. Maar als we hier binnen, ja, het is toch al hier wel. Het komt vol op die taak. En vooral die mensen die naar Brabant west binnen dit weekend. Ja, die binnen wel heel erg onder de indruk. En die binnen zich nog meer bewust van wat dit virus al jaar teweeg brengt. Voor de medewerkers op de ambulance wien het bijzondere dagen. We werden echt in Brabant ontvangen als helden. De passanten de tomkes omheen en klappen voor u en ik de zorgprofessionals daar we werden echt als helden ontvangen. Jonken de waardering binnen de ambulance medewerkers hadden ik rotskrokken. Want het is echt wel duidelijk worden hoe de ziekte om hem heen griepen kan en hoe serieus we het nemen moeten. Ik denk dat het hier in Friesland toch aardig onderschat wordt. We binnen alle meisjes weer nuchtere Friesen, maar ik denk wel dat we er wel moeten letten. Op dit stuit is de rest weer even waarom bij Kielstra. Maar er wordt aan alle kanten rekening mee houden dat dit tijdelijk is. Het is voor u lekker spannend als voor oren meestal van wat gaat er nou met het hele virus gebeuren. Hoeveel komt er nog op u zou in Noord-Nederland. Wat wel goed is om te zeggen is dat wat u meestal in Brabant zien hadden best wel wat van onder de indruk. En daarom doe ik de oproep, ik aan de meestal in Noord-Nederland van blijf zo vol mogelijk thuis, maar hou in ieder geval afstand, zodat wij dat nou doen.